Zo'n 19 juni is deze voor slijmvriestalige reclame landelijk op televisie te zien. Een opvallende kar die de nederige reacties oproept. Goeie, Halbe. Jan. Hoi. Op internet is een soort discussie over Halbe. Want is het net gewoon een acteur? Hij zou je werkje matten, in Ljouwert. Zullen we zien wat het er is? Goedemiddag. Goedemiddag. Werkt het Halbe hier ek? Halbe, we zijn in de werkplaats. En ja, daar treffen we de nijste televisiester aan. Halbe, die in die monteur is. Ze wonen graag een spatsimulatie hier in Friesland. Maar een Friestalige monteur erin. Dus toen waren er een aantal jongens die gingen zich op voor auditie en daar hebben ze mij uitkezen. Irolet zal el sterke trosk worden. Maar er zijn ook andere reacties. Van bijgelijks Nederlanders die de reclame verschrikkelijk vinden. En neert haar mij de Frieske taal. Of deze parodie die een ek opdoekt op internet. Goeie, ik ben Gerbe van Autorutten. Mijn klant gaat werk te skiën. Donkool. Ik belde van de week met mijn broerke Jacob en we gingen beide de commercial shown van Carglass. En we gingen echt zoiets van, waar het stereotype beeld van de Friezen we del zet. Wij wijnen al die op een boerderij, we hebben al hier een boerderij vol kei. En ja, we komen ook op boerderijen, dus we komen overal. En je bent goed verzekeren, dus het kost je heel veel niet. Nou binnen wij maar wat limo aan het prutsen om het bij de meidje. Zullen we niks worden? De parodie dreigt nou populairder te worden dan het origineel. Het reclamebureau, dat verdoot hem grif in de hand. En op internet had Elsen nou een mening hoe het toch wel wat brieke Friesk van Halbe. Voorkom trostscoren van de sterke. Ja, zo praat ik gewoon. Ik weet, ja, de ene vindt het brik en de andere die vindt het boer Friesk. Of witboek Fries, dat weet ik zo niet. Maar ja, zo praat ik gewoon. De parodie wie buurzelslagen, want wij hingen er heel veel willen om het te meidje. Maar dat het zaken uitpakt, dat is alleen maar leuk.